Nieuwe Oogst TV wordt mede mogelijk gemaakt door LTO Ledenvoordeel. Krijg 8% korting op uw zorgverzekering bij de Friesland Zorgverzekeraar. Dit is Nieuwe Oogst TV met agrarisch nieuws in beeld met vandaag de volgende onderwerpen. Consument is bereid om meer te betalen voor weidemelk. Lastig jaar voor Agrico door dalende omzet. En succesvolle aanpak Utrechtse fruittelers tegen vervuiling van water. Ruim 70% van de consumenten is bereid om meer te betalen voor hun melk, als daardoor de koe in de wei kan blijven. Dat blijkt uit onderzoek van TNS Nipo, in opdracht van Milieudefensie. Ongeveer de helft van die groep is bereid tussen de 1 en 5 cent meer te betalen voor een pak melk. De rest heeft hiervoor meer dan 5 cent over. Bijna 40% van de Nederlanders geeft aan dat supermarkten enkel nog zuivelproducten moeten verkopen met een weidemelklogo. Agrico heeft een lastig jaar achter de rug. De omzet daalde in het boekjaar 2014-2015 met 12% naar 236 miljoen euro. Dat werd bekendgemaakt tijdens de centrale ledenvergadering dinsdag in Emmeloord. Bij consumptieaardappelen was sprake van overproductie in Europa, met als gevolg dat de prijzen het gehele seizoen ronduit slecht waren. De toekomstige groei van het eigen vermogen van Agrico zal uitsluitend plaatsvinden in de dode hand en niet afzonderlijk op naam van de leden worden gesteld. Deze vermogensgroei zal beperkt blijven tot wat het bestuur nodig acht als een gezonde buffer. Daarnaast gaat Agrico achtergestelde leningen aan haar leden uitgeven. De maatregelen die Utrechtse fruittelers namen om vervuiling van water in sloten en kanalen te voorkomen, blijken succesvol. Dat maakt de Hoogheemraadschap, de Stichtse Rijnlanden en Nederlandse Fruittelersorganisatie bekend. In 2014 werd slechts 2 maal de normen voor gewasbeschermingsmiddelen overschreden, tegen 32 in de referentiejaren 2007 tot en met 2010. Ja, dit zijn dingen waar ik blij van word en ik hoop dat ze deze lijn ook beter vasthouden. Nu laten we als sector ook zien waar we mee bezig geweest zijn de laatste jaren en waar we de komende jaren nog echt mee bezig moeten blijven. Flora Holland is gestart met verkoopproeven in China om deze markt beter te leren kennen, meldt de bloemenveiling. De bloemenveiling wil zo ook bekijken welke kleuren en soorten het goed doen en welke niet. Eind oktober was er een handelsmissie naar China, waaraan Flora Holland deelnam. De bloemenveiling ziet China als een belangrijke groeimarkt voor de Nederlandse bloemen- en plantenafzet. Vorig jaar gaf de overheid 27 miljoen euro uit aan toezicht op het naleven van de mestwetgeving. De kosten zijn vooral gemaakt door de Rijksdienst voor Ondernemen Nederland en de NVWA. Staatssecretaris Martijn van Dam noemt alle extra maatregelen onvermijdelijk en noodzakelijk. De kosten ervan voor overheid en bedrijfsleven vindt hij proportioneel, gezien de omvang van de fraude en de risico's van de gevolgen van fraude voor de waterkwaliteit. Tot slot het weerbericht van agroweeradvies.nl. Dit was Nieuwe Oogst TV. Voor meer nieuws, check www.nieuweoogst.nu of volg ons op Facebook, Twitter of YouTube. Nieuwe Oogst TV werd mede mogelijk gemaakt door LTO Ledenvoordeel. Krijg 8% korting op uw zorgverzekering bij de Friesland Zorgverzekeraar.